A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilanti, non olvida quello che vocinha. Nunca, nunca, otro poquita, non olvida quello che vocinha. Nunca, nunca, otro poquita. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilanti. Oyente, boa tarde. Bom menino de outra edição de Trace Notícia para hoje, já luna 25 de novembro. Pouco a pouco nós estamos tentando, ou não estamos tentando, é o último semana de luna de Jesus, para já domingo, nós tentamos, é o último luna de ano 2019. De nosso programa, vem assim como invitado o jefe do Departamento de Assuntos Social e de Labor, senhor Eric Braca, com quem nós também conversar riba função do departamento aqui, que entre outros está na tarefa, mas também nós vamos enfocar riba medida que o Ministério atuma para o quadro não somente de trabalho, mas também de combatimento de pobreza riba nossa isla. Nós estamos começando o programa chamando Eric Brombini, ele riba sua introdução no papiamento, pero a discussão mesmo nós lo ribe na holandês, já que o Eric está sendo o best máximo pecinha para o papiamento, então nós por força por causa de tiro. Pero nós estamos começando a dar a oportunidade para introduzir isso mesmo no papiamento. Eric, boa tarde, bom menino. Danke, boa tarde, Tour. Ik apresentar-me mesmo no papiamento. Cu noche avisa, mi nombre está Eric Braca, mi está jefe de Unidad SZW. Para holandês caribense. Mi está dengue puesto aqui para un año y medio acaba. Mi está pensa que é importante para mim para ensinar o vosso idioma. Pero mi tin les de conversação de Frasiomara. Okay. E lamentavelmente avor-me não tinha nível que é necessário para uma conversação conosco tocante tópico não de SZW. Pensei-me mestre desculpar-me, mas para sobra nós mestre continuar na holandês. Ok. Dank je, Erik. We de commissar Mesora Kubo. Nós temos kandidaat die thema, een heleboel onderwerpen waarover we het willen hebben. Een kandidaat die thema. Ik kan minder commissie die commissie die traductie, lobby traductie naar papiamento. Waar ik nodig acht dat het vertaald wordt, zal ik het meteen doen. Ja, bon. Oké. Laten we beginnen met de dienstverlening van de SZW. Het departamento van het ministerie de Assuntos Social, su punto importante, dat doen een servicio, dienstverlening aan de gemeenschap. Ja. Wat houdt dat in? Nou, er zijn 15 regelingen voor Caribisch Nederland die worden uitgevoerd door de unit SZW. Een aantal die kent bijna iedereen wel. De AOV, dus de pensioen voor de BES. De onderstand, de kinderbijslag. Nou, dat zijn voorzieningen die we uitvoeren. Ook de arbeidsinspectie valt onder de unit SZW. Dus het toezicht dat er veilig wordt gewerkt. Bijvoorbeeld op de bouwplaatsen, op de eilanden. Daar letten wij ook. Oké. Er zijn een aantal grepen uit de 15-regeling, zeg je? Ja, dat klopt. Ja, je hoeft niet allemaal te doen. Het is een greep. Dus dat zijn een aantal regelingen die jullie. En jullie gaan over langzamerhand naar digitalisering van het hele dienstverlening. Is dat de streven van jullie of is het al zo? Ja, nou in ieder geval zijn we bezig om een hele, wat ik denk, wat we moeten noemen een inhaalslag te maken qua digitale dienstverlening. Tegelijkertijd realiseer ik me ook heel goed dat de samenlevingen hier en ook op Bonaire wel anders in elkaar zitten dan in Nederland. Dus niet iedereen heeft internet. Als ik al kijk dat heel veel van onze klanten bedragen cash opnemen en dat het hele betalingsverkeer dus het balieverkeer blijft toch even? We moeten gewoon zorgen dat we goede dienstverlening hebben. En dat betekent voor sommigen dat we naar digitale dienstverlening gaan. Dus bijvoorbeeld waar ik dan aan denk is op de korte termijn werkgevers die werknemers ziek melden. Daar willen we een portal voor maken, zodat dat elektronisch kan. Dan kunnen we de dienstverlening ook verbeteren, want nu op maandag en woensdag, dat zijn enorm drukke dagen bij ons op kantoor voor mensen die naar de arts moeten.
En pas als wij de deur opendraaien, dan weten we hoeveel mensen er komen. Terwijl als wij van tevoren die meldingen via een portaal binnenkrijgen, dan kunnen wij veel beter plannen. Dus wij willen ook naar een systeem toe waar mensen op afspraak kunnen komen. En wij dan ook daarna streven dat je dan binnen een kwartier geholpen wordt. Nu moeten mensen soms veel te lang wachten. En als je al ziek bent en je moet ook nog een keer naar de arts toe. En je zit er 1,5 uur, dat is natuurlijk niet grappig. Nee, precies. Maar je moet op die dag komen. Dus we willen kijken of we daar de dienstverlening kunnen verbeteren. En je hebt dus nu nog maar 2 dagen waar dus die arts bezocht wordt. Nee, dat zijn de drukste dagen. De drukste dagen. Je kan elke dag. Maar omdat je op de 3e dag moet komen, dat betekent dat iedereen die in het weekend ziek is geworden, die komen allemaal op maandag. Op de woensdag. Of de woensdag. Dat is dan de 3e dag. Ja, okay, en de maandag is natuurlijk hetzelfde effect. Oké, prima. Dus dat zijn hele drukke dagen. Oké. Een ander wat jullie dus ook nu aan zijn begonnen is de Plintje di Trabou. Ja. Dat komt ook vanuit jullie dienst. Samen met het Openbaar Lichaam Bonaire. Oké. Dus dat vind ik wel een hele mooie ontwikkeling. Dat we nu gaan proberen, want het staat nog wel aan het begin. Dat we samen met het Openbaar Lichaam kijken van, goh, wie zijn nou onze klanten? Want een deel van het werk doet het Openbaar Lichaam, dus de arbeidsbemiddeling. Bijvoorbeeld de onderstand zit weer bij ons, maar dat hoort bij elkaar. En voor mensen is het lang niet altijd logisch dat het ene door de lokale overheid wordt gedaan en het andere door het Rijk. Wat we nu hebben gedaan is dat we hebben gezegd, daar waar het gaat om mensen aan het werk te krijgen, is het belangrijk dat we de handen ineens slaan. Mm-hmm. En dat wordt Plintje di Trabou. En dat is de samenwerking tussen Openbaar Lichaam Bonaire en de unit SZW. Okay, dus dat betekent dat zowel bij de Openbaar Lichaam als bij jullie geregistreerd staat wie er allemaal niet werken? Nee. Nee, oké. Het werkt zo dat mensen die een baan zoeken of geen werk hebben, die melden zich bij het Openbaar Lichaam. Precies. Daar kom je in een kaartenbak en dat heet de arbeidsbemiddeling. Ja? En dan wordt er gekeken van, goh, welke banen zijn er beschikbaar. Andersom, werkgevers gaan daar ook naartoe. Dat is ook verplicht als je de werkstellingsvergunning wil. Precies, daar komen we later dan moet op. je kijken, is er lokaal aanbod? En dan wordt er gekeken of er een match gemaakt kan worden. Mm-hmm. Dat gebeurt bij MOA, maatschappelijke ondersteuning en arbeid, onderdeel van het Openbaar Lichaam. De tewerkstellingsvergunningen, die zitten weer bij SZW. Mm-hmm. Net zo goed als de verlening van de onderstand. Uiteindelijk heeft dat wel allemaal met elkaar te maken. Dus we willen de dienstverlening zowel richting mensen die geen werk hebben en willen werken en richting de werkgevers verbeteren. En dat kunnen we veel beter doen als we dat gezamenlijk doen. Dus per se is een onderstandtrekker niet eentje die dus daar geregistreerd wordt. Nee. Per definitie. Want je kan iemand onderstand bieden die dus ook gewoon niet kan werken. Het kan, als je bijvoorbeeld blijvend arbeidsgeschikt bent en je hebt geen arbeidsplicht, dan hoef je ook niet in te schrijven om arbeid te zoeken. Okay. Dus binnen de onderstand, want we hebben ongeveer 600 mensen voor Caribisch Nederland in de onderstand. En als ik aantallen noem voor Caribisch Nederland, dus ongeveer 80% daarvan is Bonaire. Ja. Dus zeg 500 mensen op Bonaire in de onderstand. Maar meer dan de helft daarvan heeft geen arbeidsplicht, die is arbeidsongeschikt. Oké. Dus dan valt de andere helft, die is toch arbeidsgeschikt, maar heeft geen baan. Die is arbeidsgeschikt, maar, en dat is ook een van de dingen die we in Plintje di Trabou gaan doen. En waar het Openbaar Lichaam nu met de gemeente Leiden al mee aan het werk is. We gaan kijken van, hoe komt het nou dat jij geen werk hebt? We willen veel meer maatwerk leveren. Nu komt iedereen in een bak en dan heb je mensen erin zitten en je hebt werk. En dan ga je kijken, nou kunnen we het op elkaar leggen. Maar we willen veel meer gaan kijken van, want er is heel veel werk op Bonaire. Ja. Dus op het moment dat je niet aan het werk bent, dan willen we kijken van, hoe komt dat nou? Het kan bijvoorbeeld zijn dat iemand niet kan gaan werken omdat diegene voor kinderen moet zorgen en daardoor geen tijd heeft. Ja. Dus dat is bijvoorbeeld kinderopvang een belangrijke voorwaarde. Het kan ook zo zijn dat er andere belemmeringen zijn om aan het werk te gaan. Dat kunnen beperkingen zijn die mensen hebben. Dat kan opleiding, fysiek, maar ook geestelijke beperking. Het kan met opleiding te maken hebben. Dus het is heel belangrijk dat je aan het begin, als iemand zich meldt, heel goed kijkt van, goh, wat is hier aan de hand? En hoe kunnen we er nou voor zorgen dat deze persoon, dat deze inwoner van ons eiland aan het werk komt? En daar kan van alles voor nodig zijn. Dus voor één is het kinderopvang, voor de ander is het misschien scholing. Iemand anders die kan misschien niet in een reguliere werkplek werken, maar dan moet je een ander soort werk zoeken. Ja.
Nou, en dat zijn we aan het doorontwikkelen, want dat is wel Dat is in feite die ja. pleitjetrouw dus verder uitontwikkeld. Misschien is de vraag niet aan jou te stellen, maar dat doe ik toch. Is de gang naar de registratie van geen niet werkenden op Bonaire, is dat binnengedrongen bij de mensen? Bijvoorbeeld, ze verliezen baan bij Bopec of ze verliezen baan bij een hotel. Gaan ze zich inschrijven? Nou, mijn beeld is dat het in heel veel gevallen niet gebeurt. Niet gebeurt? Overigens, dat is ook helemaal niet erg als je direct zelf weer werk vindt. Want er is heel veel werk op het eiland. Ja. Dus op het moment dat je de overheid daar niet voor nodig hebt, dan is het ook niet nodig. Maar op het moment dat het niet lukt en je bijvoorbeeld onderstand moet aanvragen of iets dergelijks, dan moet het wel. Dan is het ook verplicht. Dan wordt het geliefd. Maar het hangt er dus vanaf. Prima. Nou, volgend punt. Centraal dialoog. Daar speelt de SZ2 ook een belangrijke rol. Trouwens, bij de herstart was dus de grote rol van de SZ2, het ministerie, om dus procesbegeleider te benoemen en dus de hele zaak bij elkaar te brengen weer. Hoe ervaar jij zelf, omdat jij, dus SZ2 is een vast adviseur binnen dat platform, hoe ervaar je dat voor Bonaire, met name het lid van Bonaire? Nou, ik ben als adviseur, SZ2 is adviseur, precies. Maar dat ben ik zelf bij de Centraal Dialoog. Dus net als jij, precies, van de bond, elke keer mee. En dat is natuurlijk wel een reden dat SZ2 hierin geïnvesteerd heeft om een herstart van die Centraal Dialoog mogelijk te maken. Het is heel erg belangrijk dat werkgevers, werknemers, overheid met elkaar om tafel zitten om te kijken van, goh, wat zijn nou de dingen voor het eiland waar we het over eens zijn. Ik zal een voorbeeld geven waar het bijvoorbeeld voor SZ2 heel lastig is als dat niet zo is. De werkstellingsvergunning is een voorbeeld. Daar hadden wij heel veel last van de laatste jaren. Dat aan de ene kant werkgevers zeiden van, goh, wij kunnen niemand vinden. Wij zijn de motor achter de economie. Wij hebben mensen nodig, bijvoorbeeld in de bouw, in de horeca. We kunnen ze niet vinden en jullie zitten moeilijk te doen. Jullie is dan SZ2 over die tewerkstellingsvergunning. Aan de andere kant een overheid, maar ook andere delen van de samenleving die zegt, wij hebben best veel mensen die aan de slag willen, maar die worden buitengesloten, die geven ze geen werk. Ze hebben liever mensen van buiten, want dan kunnen ze onder andere voorwaarden. Ja. Totaal tegengestelde beelden. En dan zit je als unit daartussenin. En wat moet je dan doen? Wat je ook doet, het is nooit goed. Precies. Het is veel beter als partijen in de samenleving met elkaar om tafel gaan zitten. En gaan zeggen, goh, waar willen we naartoe met dit eiland? Wat betekent dat voor de arbeidsmarkt? Dus hoeveel mensen hebben we zelf? Hoeveel kunnen we er opleiden? En hoeveel moeten er van buiten komen? En daar het gesprek over voeren. En als werkgevers, werknemers en overheid daar een gedeeld beeld bij hebben, dan is SZ2 precies niet overbodig. Wij vinden, als dat is wat het eiland wil, dan willen we dat graag uitvoeren. De neiging bestaat niet om dit vanuit Den Haag te gaan opleggen en bepalen. Het is veel beter als dat lokaal gebeurt. Daarom is die Centraal Dialoog heel belangrijk. En belangrijk daarvoor is dus dat je on speaking terms bent met elkaar. Dat je het gesprek voert. Nou, en het was natuurlijk wel jammer om te constateren dat de verhoudingen zo slecht waren dat zelfs het praten niet mogelijk was. Ja. Nou, dat is nu weer gestart. En mijn ervaring van het ruime jaar dat we nu bezig zijn, is dat gesprek in een goede sfeer verloopt. Uiteindelijk gaat het natuurlijk er wel om dat we resultaten bereiken voor de bevolking van het eiland. Nou, op dat punt zijn we volgens mij nog niet aangekomen. Het is afgelopen jaar was toch vooral met elkaar verkennen van wat zijn nou de belangrijke thema's, de knelpunten. Ik hoop en verwacht ook wel dat we het komende jaar veel meer concrete resultaten kunnen afspreken. Met jouw permissie zal ik even uitleggen dat de werkstellingsvergunning. Tasina ku tin dos força ku trando pelo que trata permite de trabalho. Na Umbanda, donadora de trabalho, tabisa que não tem suficiente força laboral para diferente motivo para não porranha local. Anto não tabisa que SZ2 não te funciona bom para ajudar não DSI e que não tem motor de economia. Na outra banda, o governo de Bonaire, pero também outra instância não tabisa, hey, wanta, bota llenando nosso mercado local com gente não já foi, com imigrante não, mientras que nós mesmos gente não está ganhando trabalho. Esse Japone, de bevolkingsgroei is ook een punt, hè?
Ja. Niet onbeheerst bevolkingsgroei. Dat kan ik zo wel Oké. Dus autramente, ik roep het een beetje tennis in Rwanda. Nog steeds meer zin in. Ze doen een trabajo op mee. Ministerie de Bissau, amitisin daarmee mee, Kimiasi, Simi, bij de Lamang. Kuduna doit trabajo met de Robes, zie bij de Lamang, OLB de Tam met Robes. Dus, den quadro di dialogo central, dan opta, en dan doen, dan invertir in esse também, para trazer partido na junto. Governo, sector privado, do doit trabalho, e também é sindicalismo, que é parte que está atendendo com o interesse do trabalhador. Dus, panang, lo que é três grupos de que cuboneiro, para lo que trata de nosso mercado laboral, não como RZ2 lo vai de acordo. Em todo caso, não está assim, quando que para Den Haag, de Holanda, tem peso de inteiro manejo para lo que trata de nosso mercado laboral. Para tal razão, não invertir. Natural promeanha, tá busca moda de fula outro orientar onde problema não está de baboneiro, de diferentes aspectos social, econômico e ainda não tem resultado não nos visa concreto forte, mas ele espera e ele quer que de ano venidero o diálogo central e lo percurar para resultado concreto. E um resultado da tem dia de rincón que não logra junto chega no acordo com ele e também tem mais ou menos um acordo que me será assim que 5% de espaço quando uma dois trabalho que ainda bisa tem então obrigar para lei pero te recomendar e te estimular dois trabalho não dois trabalho percurar pessoa e of espaço que não aí chega se que traduzir pero dat is bij zeker dat bevolkingsgroei is ook een punt dat bij de tewerkstelling een rol speelt toch? Ja, absoluut. En het is heel belangrijk om naar het geheel te kijken als je naar de arbeidsmarkt kijkt. 60% van de immigratie op Bonaire komt door mensen die voor arbeid naar het eiland komen. En natuurlijk is er ook heel veel discussie over de bevolkingstoename. Volgens mij zitten we al dicht tegen de 21.000 aan. Binnen 10 jaar. Ja, was het 12.000. Ja. En dat merken we natuurlijk aan heel veel dingen. Ja. De infrastructuur wordt veel meer gebruikt. Het wordt drukker op de weg. Woningbouw. Scholen, de voorzieningen die er zijn op het eiland. Wij werken het ook bij de unit. Want dingen die we eerst voor 12.000 mensen deden, doen we nu voor 21.000. Dus dat zie je over de hele linie. Huizen worden duurder. Ja. Maar ook het gevoel dat op het eiland leeft van er komen heel veel mensen van buiten de eigenheid van het eiland. En wordt weggedrukt. Mensen staat onder druk. Ja. En dat zijn allemaal dingen waarvan ik denk dat je daar als eiland met elkaar als bestuur iets van moet vinden. Welke kant wil je nou op? Ja, er zijn heel veel mensen nodig in de bouw. Maar als mensen zich allemaal vestigen op Bonaire die hier komen werken, dan dijt de bevolking steeds meer uit. Dus het is wel tijd, en ik zie ook dat het openbaar lichaam en het bestuur daar initiatieven toe nemen, om na te denken van, goh, wat willen we nou eigenlijk? Waar willen we over 5 of over 10 jaar staan? En op zich is er best een goede combinatie te maken met het hier naartoe halen van arbeidskrachten en het toch goed managen van de omvang van je bevolking. In heel veel eilanden in het Caribisch gebied, maar over de hele wereld, gebeurt het dat arbeidskrachten tijdelijk kunnen komen, maar ze bijvoorbeeld niet mogen vestigen op die plek. Nou, Bonaire kan erover nadenken en dat hebben IND, SZW en het openbaar lichaam ook al een stuk over geschreven. Of je niet naar zo'n model wil. Dan kun je wel zeggen, nou, er wordt heel veel gebouwd. Die mensen hebben we zelf niet, laat ze maar komen. Maar ze komen tijdelijk en ze gaan ook weer weg. Dat is van tevoren de deal. Mensen komen hier dus om geld te verdienen. Dat sturen ze op naar Peru of waar ze ook vandaan komen. Santo Domingo. Maar je komt hier niet wonen. Niet voor altijd. Nou, dat is iets wat het eiland kan overwegen. En waardoor je een balans zoekt tussen aan de ene kant de economische ontwikkeling die je graag wil. En aan de andere kant dat je wat grip krijgt op het steeds maar toenemen van de bevolking. Ja, dus dan heb je dus ook een beheersbare immigratie. In die zin dat je met name dus niet, zeg maar, tussen haakjes, niet oneerbiedig, maar restanten van de werkstellervergunning hier blijven, terwijl misschien dan geen werk meer is. Dan heb je weer druk op de overheid voor onderstand als, zeg maar, die bouwwereld een beetje. Nou, het is niet eens zozeer onderstand, hoor. Het is, die mensen blijven over het algemeen wel aan het werk, maar ik zal een voorbeeld noemen. Jij bouwt iets en je neemt een bouwvakker aan. Nou, die bouwvakker komt hier naartoe.
Na een aantal jaar kan hij vestigingsvergunning aanvragen. Dat doet hij. En dan begint hij gewoon een bedrijf voor zichzelf. Precies. En jij haalt weer de volgende hier naartoe. Precies. En dat is wat je ziet. Waardoor dat werk in de bouw wel gedaan wordt. Maar door steeds nieuwe mensen. En de mensen die eerder zijn gekomen, die gaan wat anders doen. Nou, dat kun je willen. Dat moet de overheid zelf bepalen. Maar als je zegt, nou, wij willen die groei indammen, dan wat ik wel aangeef. Dus daar zijn wel beleidsinstrumenten voor. Om dat toch te kunnen beheersen. Ja. Nu dat je het toch daarover hebt. Nu dat beleid dus mogelijk uitgevoerd gaat worden. Dus zeg maar de tijdelijkheid van buitenlandse werknemers. Hoe staat het met de scholing? Want dit is ook een stuk die bij jullie drukt. Scholing en arbeid. Want als ik alleen maar vergunning wil geven, maar ik vul niet aan met eigen mensen door opleiding en zo, dan blijven we in een vicieuze cirkel zitten. Ja, nou, dan is er één ding wat ik er wel bij wil zeggen. De vraag naar arbeid is sowieso groter dan het aanbod. Okay. Dus het beeld dat er heel veel verdringing plaatsvindt, dat heb ik niet. Het is wel heel belangrijk dat mensen die nu aan de kant staan op het eiland, dat die scholing krijgen, zodat ze naar arbeid toe kunnen. Nou, daar is Plensje die Trabouw daar heel belangrijk voor. Een ander punt is natuurlijk het onderwijs en de arbeidsmarkt. Nou, het ROA kijkt daar onder andere naar dat goed aansluit. Dus dat de opleidingen die hier worden aangeboden, dat ook de arbeid is waar vraag naar is. Precies. Daar zitten heel veel uitdagingen aan. Een van de dingen is natuurlijk dat op Bonaire geen hoger onderwijs bestaat. Dus heel veel kinderen gaan het eiland af, naar Nederland of soms ook wel naar Amerika of Curaçao. Maar heel veel van die kinderen komen niet terug naar het eiland. Dus we moeten ook drain. Ja. En ik weet ook dat het ministerie van Onderwijs er ook hard over aan het nadenken is hoe daar een oplossing voor kan komen. In ieder geval dat het beter wordt dan nu. Het lastige is alleen dat de omvang van het eiland het eigenlijk niet toelaat dat je heel veel hbo-opleidingen hier zou hebben. Want er zijn gewoon het aantal kinderen niet voor. Nee, precies. Maar ook de andere banen ook niet voor. Nee, en tegelijkertijd zien we ook wel dat heel veel kinderen die gaan studeren elders, dat heel veel hun diploma niet halen. En het beeld is nu dat ook wel komt omdat kinderen die hier op het eiland best beschermd opgroeien, dan in één keer 8 kilometer verderop in Rotterdam zitten, misschien er nog nooit geweest zijn. En geen netwerk aan familie hebben of dergelijke, waardoor dat niet lukt. Ik weet in ieder geval dat op dit moment Aruba, Curaçao en Bonaire gezamenlijk aan het nadenken zijn om daar een oplossing voor te vinden. Ja. En dat juich ik van harte toe. Want uiteindelijk, en dat is steeds het uitgangspunt, de eigen bevolking, de eigen mensen van het eiland, die hebben de prioriteit. Voordat je mensen van buiten haalt, gaat het natuurlijk altijd erom dat het lokale aanbod, zo noemen we dat dan, dat maximaal wordt benut. Oké. Dan gaan we over naar zeg maar, het centraal punt, dat de mensen veel boeit op het eiland. Er is een politiek besluit genomen destijds, waarin bij de voorzieningen gesproken werd, wij gaan naar een niveau dat binnen Nederland aanvaardbaar is. Een definitie dat nooit ingevuld is. Je kon hem rekken van westpunt naar oostpunt, maar niemand wist wat het precies inhield. De druk vanuit de gemeenschap, ook vanuit de politiek, om dus de armoede, want daardoor kwam men in een situatie terecht met onderzoeken van Nibud en regioplan, dat geconstateerd werd met feiten dat die ombudsman, college rechten van de mens, noem maar rapporten die gemaakt zijn, eigen mensen, percepties, eigen ervaring op het eiland, dat er armoede heerst op Bonaire. Soms begrijpt men niet waarom er gesproken wordt over armoede, omdat een Bonaireaan die eet elke dag, zal ik het zo stellen. Misschien is het goed proberen uit te leggen wanneer er sprake is van armoede binnen een gemeenschap. Er is een relatie om dat vast te stellen. Kun je dat in misschien een paar woorden, een paar zinnen kunnen uitdrukken? Want dat is meestal bij ons. Mensen zeggen, ja, ik praat over armoede, maar onze mensen hebben geen armoede. Ze kunnen elke dag eten. Maar het gaat op een gegeven moment de basisvoorzieningen die ze niet kunnen behappen of betalen. Kun je misschien een... Ja, je noemde net een aantal instanties, hè? College voor de Rechten van de Mens, de ombudsman. Echt iedereen vindt er ook wel wat van. En we buitelen over elkaar heen. De ministeries ook zelf. Ja, allemaal. En wat je natuurlijk ziet op 10-10-10 waren er best veel verschillende beelden bij. Wat betekende dat nou om bij Nederland te gaan horen? En
Tot op de dag van vandaag is er niemand die daar goed antwoord op kan geven. Nee, precies. Het is een bijzondere gemeente, maar wat is dan bijzonder? Ja. En waarom gelden er in Europees Nederland dan in één keer andere normen dan hier? Dus het gevoel van, nou, we komen er slecht vanaf, we worden tweederangsburgers. Ja, dat hoor je veel. Ja. Zelf, toen ik hier kwam, vond ik het heel fijn om te zien dat was ook het moment dat er in Nederland bereidheid was om er echt wat aan te gaan doen. Ik vind het zelf niet nuttig in mijn rol om heel erg lang te gaan discussiëren over wie wat dacht op 10 oktober 2010 of wat. Daar hebben mensen ook niks aan. Iedereen mag er wat van vinden, dat vind ik ook prima. Ik zie het als mijn taak en opdracht om te zorgen dat het beter wordt. En wat goed genoeg is, ja, dat moet iedereen voor zichzelf bepalen. Ik ontmoet overigens bijna nooit mensen die vinden dat ze genoeg geld hebben. Maar er is natuurlijk wel een ondergrens. Ja. En dat er armoede is op Bonaire, dat staat als een paal boven water. En ook de staatssecretaris van Sociale Zaken, die zegt dat voluit. Zij is ook afgelopen jaar 3 keer op de eilanden geweest. Ze heeft ook met eigen ogen gezien. Ze is bij mensen thuis geweest. En de boodschap is ook, we gaan daar iets aan doen. In 2018 zijn er daar ook al een aantal maatregelen genomen. En ook voor het komende jaar staan er weer een aantal op stapel. Het minimumloon is dadelijk in iets meer dan een jaar tijd met meer dan 10% omhoog gegaan. En de uitkeringen op de eilanden die volgen dat minimumloon. Nou, dat is best, als je naar de indexering ook voor 1 januari 2020 kijkt, dan gaat het best veel omhoog. Maar 10% van weinig is nog steeds niet heel veel. De kinderbijslag is flink verhoogd. Die zit nu ongeveer op hetzelfde niveau als in Europees Nederland. Er wordt $83 per kind per maand vanaf 1 januari. En niet leeftijdsgebonden? Nee, dat is in Nederland wel zo. Dat hangt van de leeftijd af. Te moeilijk allemaal. Wilde ik niet gelijk gezegd, dat gaan we niet doen. Want kijk, in Nederland doet het computersysteem dat allemaal vanzelf. En als je kind 12 wordt, dan past hij dat bedrag aan. Maar wij moeten dat handmatig doen. Ja. Wij verlenen ongeveer aan 4000 mensen kinderbijslag. Dus als ik per maand al die lijsten moet gaan nalaten lopen, dan wordt het het niet. Maar het is $83 per kind per maand vanaf 1 januari. Per 1 januari 2020? Ja. Ja, okay. Dus zo zien we. En ik vind het leuk om te zien hoe ook alle medewerkers van SZW daar vol voor gaan. Dat we nu echt dingen kunnen verbeteren voor mensen. De vraag, dat zei ik al, of het genoeg is, ja, dat moet iedereen zelf bepalen. Het is een moeilijke discussie. Je noemde ook al regioplan. Er zijn natuurlijk onderzoeken gedaan van wat is nou een minimum. Er is nu een eikpunt vastgesteld. Dat is een heel moeilijk woord voor dat je zegt, nou, dit is de norm waar we voor de komende periode van uitgaan. En dat is voor Bonaire 945. Ja, inmiddels maar naar de indexatie iets meer. Maar, maar iedereen die bij Van de Tweel Warehouse of wat dan ook boodschappen doet, die snapt natuurlijk dat je daar niet heel ver mee komt. Regioplan heeft uitgerekend, als je gewoon Nederlandse boodschappenmandje hier zou doen, dat je op een veel hoger bedrag uitkomt. Daar is naar gekeken en dat wil ik wel proberen uit te leggen. Ik vind het zelf ook nog wel heel ingewikkeld hoor. Maar dit kun je niet alleen aan de kant van de inkomsten oplossen. SZW is gaan rekenen wat het zou betekenen als we die bedragen van regioplan zouden gaan overnemen. Uitgangspunt is altijd werken moet lonen. Dus dat betekent dat het minimumloon moet hoger liggen dan wat mensen in een uitkering krijgen. Want anders gaat niemand werken. Dan denk je, nou, ik krijg het toch wel. Dus, zou ik meteen inschrijven mezelf? Nou, dat nieuwe paradijs op Bonaire. Maar als je dan zou kijken wat dat zou betekenen voor het minimumloon, dan zou het minimumloon meer dan een keer moeten verdubbelen. Nou, dat heeft 2 grote risico's in zich als je dat doet. Allereerst wordt arbeid zo duur dat werkgevers stoppen met het inhuren van arbeid. Dus dan valt gewoon je economie stil. En dan word je echt afhankelijk van de geldkraan uit Nederland, want dan produceer je zelf niks meer. Dat is een risico. En een ander risico is dat als je die inkomens of dat minimumloon verhoogt, werkgevers moeten dat betalen en gaan dat doorrekenen in hun prijs. Bonaire wordt dan nog duurder. Daardoor moet dat
minimumloon ook weer omhoog. Ja, omdat de loonprijsspiraal. Ja. Noemen ze loonprijsspiraal. Bonaire is al een duur eiland en dan wordt het nog veel duurder. Dus het is heel erg zoeken naar wat kun je aan de inkomstenkant doen zonder dat je die economie om zeep helpt. Nou, waar SZW voor gekozen heeft, is om iedere keer die kraan een stukje verder open te draaien, te kijken wat gebeurt er dan, kan de economie dat dragen. Maar we realiseren ons heel goed dat aan de inkomenskant gaan we nooit het gat overbruggen naar wat Regioplan heeft uitgerekend. De oplossing, en dat is ook nu met het eikpunt afgesproken, is dat de kosten omlaag moeten. En enorme kostenposten op het eiland zijn de huur. Dat is in verhouding heel erg duur. En het web. Dus de elektriciteit, water is heel erg duur. Dus het zou heel mooi zijn als we de inkomens kunnen verhogen en de kosten kunnen verlagen. Want daarmee kan Bonaire blijven concurreren in de Caribische regio. Want onze buren zijn niet Duitsland en België, maar natuurlijk hele andere landen. Nou, en dat is nu de opgave. Er zitten een paar kanttekeningen bij. Allereerst gaat SZW niet over huur en niet over Elektra. Dat zijn bij andere ministeries. En dat was ook gelijk wel de reactie die van de besturen van de 3 eilanden kwamen. Van ja, mooi verhaal, die prijs omlaag. Maar wie gaat dat doen dan? Ja. Want ik zit niet nu aan tafel met degene die daarover kan beslissen. En kijk, een inkomensmaatregel, die is heel concreet. 5% erbij op 1 januari, dan weet je waar je aan toe bent. Maar het voornemen om de huur omlaag te brengen of de elektriciteit, ja, daar eet je op 1 januari echt geen boterham meer van. Nee, precies. Dus dat hebben de eilandbesturen geconstateerd. Maar ook de Tweede Kamer in Nederland zegt, ja, je moet uitkijken dat dit geen vrijblijvend verhaal is. Precies. Dus er moet commitment zijn, en dat heeft de Nederlandse regering als geheel ook uitgesproken, om die kostenkant echt serieus aan te gaan pakken. Ik vind het zelf nog wel ingewikkeld hoor, hoe je dat moet doen. Want ik denk dat dat ook niet morgen is opgelost. Dat langer gaat duren. Maar ik vind het wel mooi om te zien. En dat de Centraal Dialoog, daar komen we dan weer op terug, nu ook een brief heeft gestuurd. Niet aan de minister van SZW of de staatssecretaris, maar aan die van Infrastructuur en van Economische Zaken, die over de elektriciteitskosten gaan. En is er gezegd, en dat vind ik wel een mooie vergelijking. Kijk, in Nederland wordt op kostprijs berekend. Dus het kost iets en dat wordt doorberekend over alle gebruikers. Ja. Dus het kost X en je deelt het door alle gebruikers en dan kom je op een bedrag uit. Dat gebeurt hier ook. Maar dat leidt er dus toe, omdat het hele kleine gemeenschappen zijn, dat het heel duur is per huishouden. Om die kosten te dekken. Nou, in Nederland heb je dat ook op bepaalde plekken. Dus de Waddeneilanden, Schiermonnikoog wordt dat vaak genoemd. Daar wonen een paar duizend mensen. Daar is het in verhouding heel duur. Maar omdat je het over 17 miljoen mensen uitsmeert, valt het per inwoner enorm mee. Dus die dunbevolkte gebieden profiteren mee van de massa van Nederland. En wat de Centraal Dialoog nu heeft gevraagd aan deze ministers is, maak Caribisch Nederland nou onderdeel van die enorme taart die Nederland heet. Deel het door die 17 miljoen. Ja, tel onze kosten op bij die in Nederland worden gemaakt en deel het door 17 miljoen. En dan krijg je hele andere kosten voor water en elektra. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd wat daar de reactie op zal zijn. Ik vind het wel een logisch voorstel. Het zou in ieder geval perspectief bieden voor de kortere termijn al, om wat aan die tarieven te kunnen doen. Dus nu is concreet voor wat betreft de kostenkant, eerst bij de inkomenskant is 2 keer 5% toegekend. Ja, bij de minimumloontrekkers. Inflatie, ja, natuurlijk plus de indexering. Ja. Aan de kostenkant is nu voorlopig de woonlasten in beeld gekomen, waarbij dus de huursubsidiewet nu gaat draaien. Want dat betekent ook geld in de zak van de huurders. Niet van de verhuurders, maar van de huurders. De verhuurders krijgen natuurlijk geld, maar de huurders hoeven niet meer te betalen. Toch? Of zeg het verkeerd? Maar aan de inkomenskant zitten nog wel wat andere dingen. Kinderbijslag dat kom ik al. En de toeslag voor de AOV natuurlijk, die komt ook bij. Oké, daar komen we zo. Maar de eerste was dus de minimumloon, 2 keer met indexering. Ja. En dan de kostenkant is nu woonlasten, is 1 van de punten. Ja, en straks hopen we dat elektra en water ook toegevoegd wordt. Nou ja, woonlast, dat is ook niet morgen geregeld. En er zit ook nog wel wat dus als 1 januari dat die wet ingaat, betekent niet dat je meteen effecten ziet, bedoel je? Dat de woonlast omlaag gaan per 1 januari. Dat is niet mijn beeld, nee.
Dus die hele huursubsidiewet die nu door is, wat betekent dat? Ja, die moet nog wel in uitvoering. Dus, dus dat betekent niet 1 januari nog? Nee. Oh, oké, prima. Dus dat is een praktisch puntje. Maar in ieder geval, dat is de bedoeling wel. Ja. En daarna nog de bedoeling, en daar ben je ook benieuwd naar, wat de twee ministeries gaan doen met dat voorstel om dus dat te spreiden over heel Nederland. Ja, dat zou in ieder geval een relatief eenvoudige oplossing zijn om die kosten omlaag te krijgen. Oké. Een van die kosten is inderdaad natuurlijk de opvangkosten, naschoolse opvang. Ja. Is daar ook iets aan gebeurd of gaat er ook iets aan? Ja, uiteindelijk komt er een heel nieuw stelsel voor kinderopvang. Ik weet dat de deputator hier inzet op gratis kinderopvang. De staatssecretaris heeft gezegd dat wordt een basisvoorziening. Dat betekent dat het in ieder geval veel goedkoper gaat worden en voor iedereen betaalbaar. Of dat ook betekent dat iemand die miljonair is ook gesubsidieerd krijgt, dat weet ik niet. Maar ik denk ook niet dat dat de doelgroep hier is. Maar voor mensen waar we het net over hadden, die dus aan het werk willen, maar dat niet kunnen omdat ze alleen voor kinderen moeten zorgen. Precies. Daar is het voor bedoeld en het wordt daarvoor ook toegankelijk gemaakt. Okay. Dat is op die regeling, die wettelijke regeling, die gaat op termijn in. En in de tussenperiode is er al geld beschikbaar. Er wordt er al naartoe bewogen. Okay. Dus want het is natuurlijk belangrijk als er extra kindplekken komen. Daar moeten gebouwen voor zijn. Je moet sociaal-pedagogisch werkers hebben die daar werken. Dus dat wordt een geleidelijke toename. Er moeten denk ik rond de 400 kindplaatsen bij komen om aan de doelstelling te voldoen. Okay. En die kun je niet morgen hebben. Want je hebt gewoon de mensen ook niet die daar dan gaan werken. Dus dat wordt nu stapsgewijs gedaan. En er is 14 miljoen euro per jaar voor beschikbaar. Dus dat gaat wel. Oké, en daarna wordt het structureel in een wet neergelegd. Ja, dan hoef je niet elke keer te gaan tussen haakjes bedelen. Nou, het is nu ook geen bedelen, maar het is nu een project. Ja. Straks wordt het structureel. En dat project is dus om het hele stelsel te gaan maken. Ja. Want daar moet allemaal wetgeving op. Maar bijvoorbeeld ook het toezicht moet geregeld worden. Ja. Dat je zicht hebt op de kwaliteit van de kinderopvang. Want het is ook bedoeld niet alleen om kinderen van werkende, vaak moeders, overdag opvang te bieden. Maar ook om ervoor te zorgen dat hele jonge kinderen beter voorbereid worden op dat ze naar school gaan. En dat die aansluiting naar het onderwijs beter is. Worden, ja. Omdat we nu nog te vaak zien dat kinderen eigenlijk in die eerste jaren al best een achterstand oplopen. Oké. Kinderbijslag is ook een maatregel geweest om dus, zeg maar, die armoede te bestrijden. En je hebt net genoemd wat toch een beetje verwarring brengt, de AOW-toeslag. Ja. Wat gebeurt er nu 1 januari 2020? Ten eerste met die 5% minimumverhoging. Ja. 6,2, want die initiële komt er ook bij. Die gaat ook naar alle AOW'ers. Ja. Dus ik noem mijn straatje. Diegene die verdienen $644 AOW, die gaat met een $40 omhoog. $30 omhoog. 6,2%. Ja, precies. Dat is $40. Okay. Ja. Dat is voor iedereen die AOW-trekker is. Dan heb je nog over een AOW-toeslag. Ja. Wat is dat? Nou, het heet extra AOV, wordt het ook wel genoemd, zag ik op onze website. We koppelen het aan de AOV. Het geldt overigens ook voor mensen die langdurig arbeidsongeschikt zijn. Okay. Dus dat mensen in de onderstand die geen arbeidsplicht hebben, vallen ook onder de regeling. En wat er gaat gebeuren is dat iedereen die niet kan of hoeft te werken, dat die naar het eikpunt wordt gebracht. En dat eikpunt is dus, wat was het? 59 Ja, 9,51. 9,51. Dus afhankelijk van je inkomen krijg je een toeslag die ervoor zorgt dat je op het eikpunt uitkomt. Dus het verschilt per individu hoeveel die toeslag is. Ik snap het. Ja. Maar een concreet voorbeeld. Als ik die 644 die ik nu heb, dat is mijn enige inkomen. Dus ik heb geen andere inkomen meer. Geen huur van een huis, niks. Dat betekent dat ik dan per 1 januari opgetrokken word naar 9,51? Klopt. En wat betekent dat voor die langdurige arbeidsongeschikt? Wat verdient die nu? Ja, dat maakt er niet uit, want maar hij gaat toch naar 951. Ja, dat is dus per persoon ook verschillend. Kijk, inkomenssituaties hangen van heel veel dingen af. Er is dus gezegd, dit is het eikpunt. Dus dat is voor deze groepen dadelijk ook het minimum wat je hebt. Hoe hoog die toelage is, dat verschilt van persoon tot persoon.
Het is ook zo dat mensen die langdurig arbeidsongeschikt zijn, die zitten bij ons in het systeem. Ja. Dus die hoeven ook niks te doen, die hoeven ook niks aan te gaan vragen, want die hebben wij gewoon in beeld. Ja. Dus dat regelt de unit SZW. Voor de AOV'ers is het anders, want daar kennen wij de inkomenspositie niet van. Nee, precies. Mensen hebben vaak, wij zien dat bijna iedereen een deel AOV heeft. Dus er zijn heel weinig mensen op Bonaire die 100% AOV hebben. Ja. Ze hebben ook AOV op andere eilanden of in Nederland. Dus dat weten wij niet. Dus dat moeten we van persoon tot persoon vaststellen, hoe groot dat recht is. Wat ik wel weet is dat 951, dat is het eikpunt. En dan heb je nog een vrijstelling die erbij kan komen. Dan kom je op iets meer dan $1000 in de maand uit. Zit je daar nou echt boven, dus zeg maar iedereen die meer dan $1050 per maand aan inkomen heeft, die komt sowieso niet in aanmerking voor die toeslag. Okay. Dus iedereen die daaronder zit, daar kan het interessant voor zijn. Het staat ook op onze website en er komt ook een model waar je het kan uitrekenen. Maar als je nou geen internet hebt of het van ons wil weten, er komt ook communicatie over. Wij willen het heel graag uitleggen. We kijken op dit moment ook al naar de zorginstellingen, et cetera, waar onze mensen naartoe kunnen gaan om het allemaal uit te leggen. Want wij vinden het heel belangrijk om deze doelgroep echt te bereiken. Dit is de meest kwetsbare groep op het eiland. Dit zijn ook mensen die hun hele leven gewerkt hebben, maar die nu niet meer kunnen werken. Dus die zijn echt afhankelijk hiervan. Ja. En, het is... Maar moeten zij dus wel in actie komen? Moeten ze zelf gaan aanvragen? Uiteindelijk moeten ze een aanvraag indienen. Maar wij zullen ook alles op alles zetten om iedereen te bereiken. Dus mensen kunnen een afspraak met ons maken, kunnen op de website kijken. Maar wij gaan ook wel op zoek naar deze doelgroep. Want wij weten uit ervaring dat die doelgroep niet altijd heel makkelijk te bereiken is. Dus daarom dat ik het ook fijn vind om nu bij jou in de uitzending te zeggen van, heb je minder dan $1000 aan inkomsten en je zit in de AOV, dan kan die regeling voor jou gelden. Ja. Dus dan is het belangrijk dat je dat gaan rekenen bij jou. Ja, dan moet je denken, nou, ik kan een toelage mogelijk krijgen. Precies. Dus dan is het goed dat we samen kijken. Dus samen is unit SZW en de burger. Ja. Of dat zo is. Okay. En het kan best veel geld zijn namelijk. Precies, natuurlijk. Een andere vraag die ik dan heb. Minimumloon, die is met 5% al verhoogd. De onderstand, idem dito. Maar mijn vraag is, stel dat die minimumloon die komt ook dicht in dezelfde buurt, 951. Is dan de onderstand volgens het model een deel van de minimumloon, die 70% of 60%, of nog niet? Nou, op zich, die toelage waar ik net over had, die geldt niet voor de onderstand. Dus maar het uitgangspunt blijft altijd dat werken moet lonen. Ja. Dus daarom is die toeslag ook voor mensen die niet hoeven te werken. Nee, dus die twee categorieën waar we het over hadden, dus de AOV'ers en de arbeidsongeschikten hoeven niet te werken. Okay. Dus die worden op de hoogte van het eikpunt gezet. Mensen die wel kunnen werken en in de onderstand zitten, daar geldt die toeslag niet voor. Nee, wat geldt daar voor hun ten opzichte van de minimumloon? Hanteer je hetzelfde systeem als in Nederland? Nederland is 70% ongeveer. Ja, daar is op dit moment geen percentage voor. Maar er moet wel zo'n verhouding ongeveer in zitten. Dus er moet wel een belangrijk verschil zijn tussen loon en uitkering. Ja, dat snap ik. Oké, dus maar nog niet helemaal in een percentage uitgedrukt. Nee. Nog niet, oké. Werken moet lonen is een heel goed punt. Betekent dat jullie dus met name ten opzichte van AOV'er in de richting gaan van het ontkoppelen van de minimumloon? Als ik het zo goed begrijp met die toeslagen? Nee, het is omdat het zo'n hoe zeg je dat, een kwetsbare groep is? Nou, het is op dit moment juist eraan gekoppeld. Om te zeggen, nou, in ieder geval aan het eikpunt is het gekoppeld. Ja, eikpunt is gekoppeld. Maar dat hangt ook op dit moment wel samen met het minimumloon. Maar uiteindelijk koppeling tussen uitkeringen en loon, dat is zo. Daarom ook dat we zeggen, die 5% verhoging, die werkt ook door voor de uitkering. Want de uitkeringen volgen het minimumloon in percentage. Ja. Maar het zal nooit hetzelfde bedrag zijn. Met je mensen even een vertaling van dat laatste. Dat hebben ze even gevraagd. Shodan escucha bom. De purvasia babino, no matame si robes, pero vita quiere vita si robes. But in dos grupos de gente de momento na aqui, também ganha entrada adicional para o mês de janeiro de 2020. Onde dan te grupo de pensionado dan, e também o grupo de estão
kutapa tempo largo sin por traga. Dus qualquer motivo. Zijn arbeidsongeschikt voor langere tijd. Wat zou een reden kunnen zijn? Dat ik even uitleg. Ja, maar dat is ook vastgesteld door de arts dan, hoor. Dus dan ben je blijvend arbeidsongeschikt. Entrado, el médico declara que no podrá más, pues su maleza no te permite trabajar, de un grupo, y otro grupo te pensionado, que te ahora aquí te recibí $644, de su pensión, pero con su entrada, que 7 otra entrada, no te surpasa $1,000 para luna. El grupo A, naturalmente, no lo vean más información. El grupo A lo vean una entrada adicional para no llegar al mínimo social. Un ejemplo concreto. Es un que gana de pensión y vejez ahora aquí $644. Si se cita su única fuente de entrada, dus entra a pensión de Corsao, de Aruba, de Holanda, entra anoche como guardián, security guard, única entrada de $644. Su entrada también llega casi $1,000. Bijna $1,000 entrante promedio januari 2020. Naturalmente, eu tenho que ir na papel para não ganhar saco, em verdade, não tem mais entrada que sei. Dus o grupo é que dá considerar o grupo mais vulnerável no momento aqui, o grupo de que a pobreza está mais duro, esse está sendo ajudar para o januari 2020. Também mais informação durante o dia for o departamento mês e natural a boca está sinti que escuta agora aqui, botar vela, botar tio, o que ever, botar me para chegar na Bali e buscar informação sobre a situação nova. Dan is een volgende vraag. Maar mag ik nog één ding toevoegen? Want het is ook echt belangrijk dat mensen die arbeidsongeschikt zijn, dus weten dat ze niet naar ons toe hoeven komen. Wij hebben hun in beeld. De ouderen, daar moeten wij mee in contact. Dank je voor de verheldering. Het bomba is het aan que sunan que permanentemente incapacitado para trabajar, no te meste bini na sociale zaken, para sobra bosan ta registrar acaba je ding que automaticamente el sistema lo pone bosan rebelista para ganhar entrada adicional. Es una que sitting bini ta é grande dan este departamento nos ha com banda de pensão de BS com antiga agora aqui nanti outra entrada. Então se me se ganha bom vista para nós saber precisamente quanto grupo que lo chega na remarque para entrada adicional e que dan tema toeslag. Oh, dank je voor de aanvulling. Ze komen ze meteen. Maar voordat ik even verder ga, kun je even uitleggen waarom er verschil is tussen Saba Station Bonaire wat minimumloon betreft? Ja. Of wil je eerst de telefoon nemen? Is goed. Oye, doe dat niet. Bom tarde, noite. Met a mesma coisa aí, de com minimum loan para nossa isla de Bonaire, Tamasa Bouke, isla onde estava, está. Fico de explicação. Oké. Dank je, Alfred. Ja, ik heb verstaan. Ja, daar zit verschil in. En dat heeft te maken met het prijsverschil wat er ook op de eilanden is. Dus het leven op Saba en Station is duurder dan op Bonaire. Dus daarom zit er ook verschil in. Dus het minimumloon ligt daar ook hoger dan hier. Overigens zie je dat nu het verschil iets kleiner wordt, omdat de verhoging op Saba en Station is iets minder. Ja. Maar er zit wat verschil, ook met name aan de kostenkant tussen die eilanden. En het was tijdens de Antillen ook hetzelfde, dacht ik, hè? Of niet? Volgens mij is het altijd zo geweest. Altijd zo, maar als ik op Saba was boodschappen ga doen, dan snap ik het wel, hoor. Want ik vind Bonaire duur. Maar als je daar de winkelen loopt, dan begrijp je wel dat daar nog iets verschil in zit. Misschien is dat wel goed om te zeggen, omdat we nu allerlei maatregelen aan de inkomenskant nemen, gaan we dus zien dat, en dat zien we nu op de bovenwinden gebeuren, dat mensen boven de belastingvrije som gaan komen. Precies, heel belangrijk. Op dit moment, zeg maar de doelgroep die wij hebben, over het algemeen betaalt die geen belasting. Nee. Want de Belastingdienst zegt, als je een jaarinkomen hebt onder een bepaalde grens, hoef je geen belasting te betalen. Omdat wij nu allerlei maatregelen nemen, zien we dat steeds meer mensen boven die grens gaan uitkomen. Wat wij nu met Den Haag hebben geregeld, is dat
SZW belastingplichtiger wordt. We hebben gezegd wat we niet willen is dat we mensen nu hogere bedragen gaan uitbetalen, maar dat ze dadelijk belasting moeten gaan betalen. Allereerst krijg je dan dat je dat geld moet bewaren, want dan krijg je later een rekening, je weet niet hoe hoog die is. En het is best ingewikkeld om die aangifte te doen. Dus wij hebben gezegd, wij betalen in netto bedragen. Dus de bedragen die SZW uitbetaalt, is altijd netto. Okay. Dat is voor ons best ingewikkeld, want wij moeten dus een hele loonadministratie gaan doen. Dat heet bruteren. Maar wij hebben daarvoor gekozen, omdat dat anders voor de eilanden slecht uitpakt. Ja. Een ander voorbeeld, dat noemde je straks, was het wonen. Hè? Dus voor die toeslag, hoe wonen mensen? Nou, en daar ben ik wel heel blij hoe dat gelopen is. Toen ik hier vorig jaar zat, toen heb ik gezegd van een van de dingen die ik belangrijk vind, is dat we zorgen dat wat in Den Haag aan beleid wordt bedacht, dat hier werkt. Nou, dit is een voorbeeld waarvan ik vind dat we heel mooi succes hebben behaald. Want in Den Haag zeggen ze, je moet zelfstandig wonen om ergens voor een aanmerking te komen. En zelfstandig wonen betekent gewoon dat je eigenlijk alleen woont op een adres. En wij hebben, ook onze mensen vanuit de unit, hebben ook aangegeven, ja, dat werkt in Den Haag, Ypenburg misschien zo, maar hier niet. En dan krijg je de situatie dat mensen zo arm zijn dat ze niet zelfstandig wonen, maar met hun kinderen of met een broer of met een zus. In principe of wat in commune gaan wonen. Ja, maar je moet wel, want anders kun je niet rondkomen. Precies. Dus je bent zo arm dat je op een bepaalde manier woont, maar omdat je op die manier woont, krijg je geen geld voor de armoedebestrijding. Nou, en dat klopt precies. Dus wij hebben heel erg aangegeven van, dat moet je niet met een Nederlandse bril bekijken, want dan hou je dit in stand. Je moet dat begrip loslaten. En dan denk je, het ligt heel erg voor de hand. Maar bij wetgeving denken ze aan allerlei stelsels en dan willen ze niet afwijken van uitgangspunten. Dus we hebben echt heel erg ons best moeten doen. Maar ook de staatssecretaris van SZW heeft zich hier hard voor gemaakt dat we dus dat zelfstandig wonen kunnen loslaten voor Bonaire. Zodat het dus niet uitmaakt als je met je kinderen woont. Je krijgt dus wel als mamai woont en haar kind of haar kleinkind woont ook bij haar in en haar kleinkind werkt, wordt niet opgeteld als inkomen van haar? Moet ik het zo begrijpen? Nee, en er is dus speciaal, want het zelfstandig wonen, dat is natuurlijk in Nederland de norm. Hier zie je dat die samenleving in de kern anders werkt. Ja. Veel meer dan men in Europees Nederland gewend is. Wonen mensen, noemt ik commune, maar bij kinderen, bij broers, bij zussen, kosten worden gedeeld. Ja, en als je mensen daar nu op gaat afrekenen, dan bereik je de doelgroep niet. Dat snap ik, oké. Een explicação chiquito, heel importante também. Door medida não que worden tomar hoor aqui, dan na banda de aumentar entrada, dat tem a possibilidade of a peligro que a entrada tá subir e que também cai em grupo que tem que pagar belasting. Tem um momento na que belasting também se você não ganha tanto sem, se você ganha balde tanto sem para aí, você não paga belasting. O risco estava da hora door subir aumentar a entrada, que pode chegar um momento dado que a entrada fim ainda passa a entrada e passa a grenze que você tem que pagar belasting. Não logra convencer o ministério que o montante não que você está recebendo, que o aumento do mínimo loon, que o aumento de toeslag de AOV, pessoas que estão permanentemente incapacitadas para trás, e não também paga belasting de banang. O pagamento de belasting está queda para SZW. Não punta com, isso está complicado, mas é assim está. E outra coisa importante que Eric também se considerar que não logra como êxito tá, que o critério na Holanda para você vir remarque para o tipo de toeslag dan tá bom me seta biba independente do holandês zelfstandig gewoon. Significa que você só me seta biba de casa. Conhecendo nossa cultura, que nós biba seca outro, juist para combater pobreza, nós compartir gasto, não logra convencer na Holanda, o ministro também lhe para lagar los o princípio aí, que men eure não tá aplicar, que o sistema ainda biba de bocas, tá perjudicado, que o não tá ganha e toeslag. Oyente, botalia. Nós vamos montar e vou invitar a montar. Montar. Tem, me quero perguntar não, que bastante doce de botar a pessoa refere over de artikel, que botar bem para a escola, que não paga belasting.
Laat je nog maar luisteren artikelen aan in cijfer. Wat? Die quantum mil wordt er bij vrij die belasting. Maar ik wil nog informatie. No artikel. Melden naar cifra. Daar is Arik. Zie, dank je. Então, is cifra. Sigumi, het is 30.400 zoiets? Ja, ongeveer. Maar também busquei, Pablo. Pero tinha montante mencionar que se botar body bo nota paga belasting. Tá bom que badu na minha tepe, mas também busquei sei, Pablo. Tá aqui que montante tá preciso. Sim, mas eu tinha indexering, não? Sim, tá variado. Pero welke belastingdienst me expliquei. Een ander voorbeeld dat dus parten speelt uit de werkstellingen. Dus de laatste vraag die ik graag... Ja. We kunnen een keer weer terug uitnodigen als er meer vragen. Want woensdag heb ik vakbondsmensen hier. Die gaan speciaal reageren op jouw programma van vandaag. Bij de werkstelling, ik noem maar een doorstraatje, komt een timmerman binnen met zijn vrouw en 1 kind. Volgens regioplan moet hij $1,800 verdienen. Volgens IND, die vraagt ook of hij $1,800 kan bewijzen dat hij dat gaat verdienen. Dat zou dus bijvoorbeeld de werkgever moeten doen. Toch? Als ik niet correct ben, pareren we meteen. Is het zo dat als iemand een vergunning vraagt dat hij een bepaald bedrag moet verdienen om binnengelaten te worden? Ja, maar het uitgangspunt bij het werkzaamheidsvergunning is dat in ieder geval minimumloon wordt betaald. Dus dat is die $1.000, wat het nu is. Nou, kijk, we zijn aan het einde van de tijd. Het is een ingewikkeld onderwerp, want je hebt de werkzaamheidsvergunning en je hebt de verblijfsvergunning. Ja. En de verblijfsvergunning toetst de IND. En de werkzaamheidsvergunning, want het is geen vergunning voor degene die overkomt. Maar wij verlenen een vergunning aan de werkgever. Okay. Dus wij kijken of de arbeidsovereenkomst klopt. Dus of er minimumloon wordt betaald. En of iemand niet te veel uren maakt. En in de verblijfsprocedure, daar kunnen nog aanvullende eisen gaan. Maar die staan los van de eisen die wij stellen voor de werkzaamheidsvergunning. Nou, dan laat ik die vraag even liggen. Want het is wat gecompliceerd, dan kom ik terug op. Erik, dank je. Ik hoop dat er een keer, als er nog meer vragen zijn, dat jullie nog een keer kunnen uitnodigen. Ja, dus het is heel verhelderend vandaag. Ja, maar je dank je en ik kom graag terug. Dank je. Zeg dat wat Erik Braken, maar Jan nos lotin in en dan die briachi die corso se conosce, pientas escuchar son nos lotin un sindicalista dan especialmente si te escucha we para reaccionar riba intere parte social aqui e lotin su pregunta. Un dia mais, tema Jan, Dios su poder. A mi tacinha, a botacinha e junto nos tacanabay dilante no lo olvida con lo que bocinha nunca, nunca otro poquita no lo olvida con lo que bocinha nunca, nunca otro poquita a mi tacinha, a botacinha y junto nos tacanabay dilante